Een paar weken geleden kwam Angelia al vertellen over de deelname van haar dansschool aan het wereldkampioenschap hip-hop in Bristol. Nu is ze terug met maar liefst 10 trofeeën en nog meer nieuws. Welkom Angelia en de rest van de gang. Welkom. Ja, jongens, het was een mooi WK geloof ik, want er is geen plek meer op de tafel over voor een microfoon eigenlijk. Er staan alleen maar bekers hier. Ja. Wie is daar allemaal verantwoordelijk voor? Eigenlijk ja, iedereen die je kan zien, zeg maar. Dus allemaal die hier zijn, hebben allemaal voor gezorgd voor deze bekers. En jullie zijn met z'n 10 geloof ik, hè? Als ik snel tel. Ja, nu wel. We hebben nog, we zijn niet helemaal compleet, want we hebben nog van de teams nog gedeelte van, ja, die er nu niet bij zijn, maar in totaal zijn we met 27 dansers. Zo. En ja, 10 trofeeën. Welk is van, is er een groepje hier wat één specifieke trofee gewonnen heeft? De 2 grootste die zijn gewonnen door de teams. Ja. Dan heb je nog 2 die ook wat redelijk goed zijn. Die zijn ook gewonnen door een duo, Iva Mee en Nina. Die zijn dan tweede geworden. En dan ben ik, Davy, samen met Ilvi, wij zijn derde geworden. Britt en Bente zijn vierde geworden en Shanna en Jaren zijn vijfde geworden. Wauw. Dat zal wel aardig wat training vergen, of niet jongens? Ja, vooral voor het WK hebben we eigenlijk een aantal dagen achter elkaar wat langer getraind om echt nog de puntjes op de i te zetten. En eigenlijk ja, de hele vakantie zijn we wel door blijven trainen. Wauw. En ja, zaterdag waren, ik weet niet of jullie daarbij zaten, de dansgroep Chapter X te zien. Ja, dat zijn een aantal meisjes die hier zijn, die zijn hier. 4 jaar. Hoe was die ervaring voor jullie? Ja, die was wel heel bijzonder voor ons, want het is ook de eerste keer dat we meededen en we vonden het ook best wel knap dat we 4 jaar op de eerste ronde kregen. Ja, het zag er heel strak uit moet ik zeggen jongens. Het zag er echt mooie commentaren ook. Dan is natuurlijk wel altijd kritisch. Hè? Maar, Ja. wanneer mogen jullie dan weer terugkomen bij Hollands Got Talent? En wanneer is de finale? Want volgens mij komen jullie daar wel terecht. Hoor. Het is eigenlijk al allemaal gefilmd, maar we mogen niet zeggen wat. Oh, dus jullie moeten heel veel geheim houden. Ja. Dus dan ja, hoeven jullie niet meer te trainen, denk ik, als alles al opgenomen is. Nee. Nee. Maar hoe ziet het qua optreden en qua trainen voor jullie voor de rest uit? Je zei net voor het WK hebben jullie dan een paar dagen achter elkaar getraind. Normaal gesproken 2 keer in de week, 3 keer in de week? Ja, meestal 2 of 3 keer in de week, ja. We zijn nu eigenlijk heel erg aan het voorbereiden voor het nieuwe seizoen. Die begint in oktober. We beginnen weer de nieuwe wedstrijden. Dus daarvoor moeten we nu ook weer nieuwe choreografie maken en zo. Dus daar zijn we nu druk mee bezig. Ja, cool. En ja, een vraagje aan Angelia eigenlijk. Waar kunnen mensen meer info vinden over de dansschool? En voor wie is de dansschool? Alleen voor kinderen of ook voor volwassenen? De dansschool is voornamelijk voor kinderen van 2 tot en met 18 jaar. Ook volwassenenlessen komen eraan. En alle informatie kunnen jullie vinden op www.angeliasdancecenter.nl. Maar we hebben ook een Facebook met ADC Angelia's Dance Center en ook Instagram. Ja, top. En ja, ook nog een vraag, hè, dat Chapter X, dat is, hoe vorm je zo'n groep? Het zijn eigenlijk 10 hele actieve, energieke aapjes bij elkaar. Vandaar dat jullie het misschien op televisie hebben gezien dat ze in apenkostuumpjes stonden. En ze zijn zo energiek, ze blijven altijd maar dansen. Niet alleen bij mij, maar ook thuis, tijdens de douche, tijdens het tandenpoetsen, in de supermarkt, overal. Dus ze kunnen niet stilzitten. Dus ik denk dat papa en mama zich heeft bedacht en zet ze maar op dansles en train maar heel veel met ze. Dus kunnen ze energie kwijt. Vandaar, Kijk eens wat de resultaten het heeft. Ja, en Chapter X staat eigenlijk voor verbondenheid. Het is een heel hecht groepje. En dan zijn we ook met 10 stuks. Dus Chapter X betekent eigenlijk met 10. Ja, cool. Dus ja mensen, houden het seizoen van Hollands Got Talent zeker in de gaten.